Goedemorgen allemaal. Zijn we weer met dit herfstachtige weer. Ik weet niet hoe het bij jullie is, maar hier is het echt super beroerd. Het was ook helemaal mistig vanmorgen. Anouk die is er ook al en die zei ook van het was echt ook onderweg super mistig. Dus we gaan er maar vanuit dat het zomer weer nog moet komen, dames. Wat ze beloofd hebben, maar ik zie het nog even niet gebeuren. Wat gaan we doen vandaag? Ik ga zelf een kaartje met jullie maken. En dan ga ik straks natuurlijk de winkel in. Anouk is er vandaag. Die heeft heel veel toffe Marianne kaartjes bij. Dat laat ik jullie zo allemaal zien. En Lia die gaat jullie zo meteen die nieuwe techniek uitleggen voor die laagjeskaart. Met dat foam ertussen. Die dieptekaartjes. Dus dat gaan we zo ook laten zien. Dus blijf lekker hangen zou ik zeggen. Er is genoeg te zien in deze live. Dus deze die kan even aan de kant. Ik had het hier net met de meiden over. We hebben natuurlijk iedere keer die spotlight artikelen voor jullie. En die gaan echt als een brandweer. Superleuk om te zien. Er zijn altijd partijtjes die we opkopen. En die kunnen we altijd voor een heel klein prijsje kunnen we die jullie aanbieden. Vorige week hadden we natuurlijk die notebookstands. Die heb ik wel nog een keer proberen te bestellen. Dus ik weet niet wanneer die binnenkomt. Maar die vlogen er echt uit. Meestal bestel ik er 100 of zo. En als het op is, is het op. Voor deze week hebben we weer een nieuw spotlight artikel voor jullie. En dat is deze opbouwkerstboom van Kraftlab. Die is normaal €18,99. Dat is best een grote mal. In de spotlight is die nu €9,99. Dus kun je allerlei leuke kerstkaartjes mee maken. Die ga ik vandaag natuurlijk ook gebruiken. En die leuke kerstmuts. Die zit daar ook bij. Bij die boom heb je ook slingertjes met lampjes die je erin kunt maken. Kerstpalletjes, kerststerren, van alles zit er eigenlijk bij. Dus de nieuwe spotlight is de opbouwkerstboom. Karen had net nog een paar mandjes van de vorige tikkie ronde die ze af moet werken. Dus die laatste dames krijgen zo meteen hun bonnetje. En dan beginnen we vandaag weer met nieuwe mandjes. En die blijven staan tot volgende week vrijdag. Want dan is de nieuwe Kraftlab binnen. En dan voegen we die toe en dan gaan we die mandjes afwerken. Dus wil je iets bestellen? Het is een tikkie live. Kun je gewoon roepen wat je graag wilt hebben. En dan gaan wij weer zorgen dat het in jullie mandjes komt. Nou, ik zie hier en daar al een voorzichtig zonnetje. Laten we het hopen, dames. Ik heb even een slokje gedaan. De basis voor mijn kaartje van vandaag. Sorry, hij is er weer. Die ga ik maken met de laatste nieuwe vierkante stans van Kraftlab. De Nested Squares. En die is €19,99. Wat toffe groene kleurtjes heb ik gekozen. Zo'n sneeuwpatroontje. En dan ga ik hem in drie laagjes ga ik hem natuurlijk even opbouwen. Dus deze basis gaan we eerst eventjes plakken. Ja, dus wil je de nieuwe spotlight bestellen, dames? Dan zet er even bij dat je de spotlight mal wilt van de opbouwkerstboom. Of de spotlight mal van de kerstboom. Dan weet Karen wat je bedoelt. En dan gaat ze zorgen dat die in je mandje komt. In je nieuwe mandje. En dat mandje blijft dus tot volgende week vrijdag blijft die staan. Hè? Zo, dus deze doe ik hier ook. Kijk, dat geschul op de randje, dat is een leuke. Hè? Die zit dus in die nested squares. Dat is dus die basismal van Kraftlab. De laatste nieuwe. En dan pak ik even een foompje erbij. Ik vind het altijd wel leuk om een beetje in wat laagjes op te bouwen. Dus hier doen we even wat foam tussen. Ja, en ik heb een beetje hier dat aqua blauwige groen. Daar ga ik zo meteen ook mijn kerstboom van maken, dames. Ik dacht even geen traditioneel kerstgroen. We doen lekker even wat anders. Kijk, dus dit is mijn basis. Als je die dan met een beetje 3D doet, dan krijg je dus een mooi opstaand effect. Ik ga een kerstboom maken en daar komt Henry, het nijlpaardje, komt daar achteruit gepiept. Die kerstboom,
Ik zal er even wat onder leggen. Ik zei het al, het is dus een opbouwkerstboom. Die kun je zelf in verschillende delen kun je die helemaal opbouwen. 1, 2, 3, 5 delen heb je. En ik vind het zelf leuk om daar een beetje schots en scheef op te plakken. Kijk, dus dan ga je zo die laagjes een beetje zo op elkaar zetten. Ik zal de boom dadelijk ook even van dichtbij laten zien. Nou, en onze meiden die zijn achter de schermen ook alweer druk met deze nieuwe spotlightmal. Dus er gaat een hoop inspiratie voor jullie aankomen. Kijk, dus dit is dan je opbouwkerstboompje. Zie je hoe leuk dat die is? Deze gaan we hier dus op het kaartje plaatsen. En dan gaan we daar zo meteen onze Henry achter zetten. Ik wil trouwens natuurlijk de boom wel even in de sneeuwvlokjes. Ja, Sandra, je kan ook altijd een mandje halen voor afhalen. Dus als je dan nu bestelt, moet je er even bij zetten dat je het zelf af komt halen. Dan hebben we weer een apart rek daarvoor. Zo, de boom doen we even lekker in de sneeuw. En dan ga ik zo meteen onze Henry achter de boom uit laten piepen. Ik ben zo blij dat Henry weer komt, dames, want dan kan ik hem weer lekker gebruiken. Het is toch wel een van mijn favoriete diertjes. Henry, het nijlpaardje, die is vanaf begin oktober weer leverbaar. Ik heb hem een beetje half gemaakt. Nelleke, met de Molotov spetterpen is het belangrijk dat je eerst goed schudt, want het is dus een pen op basis van acrylverf. Dus die verf moet even goed geschud worden. En dan met een tik ik er gewoon dus met een schaartje tik ik erop. En dan krijg je dus je spetters. Nou, ik heb dus een halve Henry gedaan. Want die laat ik hier dus zometeen achter de boom uitpiepen. En dat leuke mutsje, die dus bij de spotlightmal bij zit. Die kerstmuts, die gaan we Henry natuurlijk even opgeven. En ik zat, vanmorgen zat ik dat te stansen en toen dacht ik, die muts, dat zou ook een leuke slaapmuts zijn. Dat kan natuurlijk ook. Als je bijvoorbeeld een diertje in zijn pyjama maakt. Kijk, dit is het mutsje. Daar zit nog zo'n leuk rondje bij voor onderaan de muts. Ik zal hem zo eventjes close-up laten zien. Zo, kijk. Dus deze leuke kerstmuts, die krijg je ook bij onze nieuwe spotlight mal. Dus de opbouwkerstboom met de kerstmuts. Nieuwe spotlight van €18,99 voor €9,99. Dan gaan we onze Henry zo achter de boom zetten. Hier doe ik ook een stukje foamtape achterop. Ja, dat is ook nog wel leuk, hè? Henry in pyjama of zo. Dat is ook wel weer een uitdaging om die te maken. Zo. Dus het boompje komt hier. En dan zetten we onze Henry, zetten we hem er zo achter. Kijk eens hoe schattig. Maar dit kun je natuurlijk ook weer met alle diertjes doen. Hè? Dus die muts. Jolanda, nee, de mandjes, de nieuwe mandjes. Maar jij hebt gevraagd om je mandje te laten staan. De mandjes worden volgende week vrijdag afgewerkt. Als de Kraftlab release binnen is. Alle andere mandjes zijn inmiddels afgewerkt van afgelopen week. Dus we beginnen vandaag weer opnieuw.
Maar jouw mandje stond er nog. Kijk, de boom met onze Henry erachter. Bij die boom, daar heb je ook nog slingertjes bij waar je lampjes aan kunt maken. Daar was ik ook al eventjes mee begonnen. Kijk, er zijn deze leuke slingers. Die kun je dus zelf in elkaar plakken en lampjes eraan maken. En die kun je dus zo een beetje van links naar rechts door de boom heen laten slingeren. Kijk, zie je hoe leuk dat is? Zo, en dan doen we hier nog een slingertje zo van naar de andere kant. En zo kun je hem dus helemaal naar eigen idee kun je hem inderdaad opbouwen. Die lampjes, dames, ik dacht, die doe ik uit glitterkarton. Ik weet niet of je het kunt zien. Dan lijkt het net of het echte lampjes zijn. We hebben tegenwoordig ook nieuw glitterkarton van Bella Lulu hebben we op voorraad. Losse vellen, dus dan hoef je geen hele pakjes te kopen. 60 cent voor een velletje. Dit is het witte glitterkarton, dat laat ik zo bij Anouk ook zien. Kijk, en jij hebt hier ook eventueel nog een ster, die kun je bovenop zetten. Dit zijn ook nog kerstballen. Straks een leuke tekst erbij en dan heb je gewoon een heel leuk kaartje met deze opbouwkerstboom. Petronella, dit is inderdaad het nieuwe spotlight artikel. De opbouwkerstboom van Kraftlab, zolang de voorraad strekt, afgeprijsd van €18,99 voor €9,99. Dus dat is ook weer een tijdelijke voorraad die we hebben. Dat is een partijtje wat we weer opgekocht hebben. Ja, gekleurde lampjes kan inderdaad ook, Wilma. Dus gewoon een hele leuke veelzijdige mal. Nou, ik ga die boom straks verder aankleden. Ik wil jullie wel deze nog even laten zien. Die was vorige week ook super snel op. Ik heb nu weer een grote lading heb ik binnen. De glitterlijm van Crafters Companion. Dit is Sparkling Ice. En die is heel leuk om accentjes aan te brengen op bijvoorbeeld zo'n bondkraagje op je kerstmuts. Kijk, je vult hem gewoon. Nu is hij nog nat hoor. Je moet het zien als het een beetje droog is. Dus ik heb in de winkel heb ik ook voorbeelden staan waar het dus droog is. Laat ik jullie zo even zien. Kijk, en ook hier op dat rondje zo. Dan krijg je gewoon een heel leuk glitter effect. Dat moet nog eventjes drogen. Die flesjes glitterlijm Sparkling Ice, die zijn €2,99 als je die nog in je mandje wilt. En dus de kerstboommal, probeer het even goed te omschrijven, van €18,99 voor €9,99. Dus de spotlightmal van de kerstboom. Ik zal jullie even dat die glitterlijm ook in de winkel op een ander kaartje laten zien. Want dat is een leuk flesje. Ze waren helemaal op, maar ik heb er gisteren weer veel binnen laten komen. Dus kijk, dus we hebben een grote vracht. Hier staat alweer een hele grote bak met die lijm. En ik had het hier ook op de bondkraagjes gedaan bij het nieuwe knipvel van Bella Lulu. Kijk, dan kun je het beter zien als het opgedroogd is. En ook hier bij het girafje. Het nieuwste knipvel, die heet kerstcadeautjes, dat is deze. En die is €1,99. De laatste nieuwe van Bella Lulu. En die we daarvoor hadden, dat is deze. Dat is het knipvel Wintergnoom. En die is ook €1,99. En met die Wintergnoom had Anouk net ook een leuk kaartje bij. Kijk, deze had ze maandag voor de hop gemaakt. Een kaartje met Mika. En daar een sneeuwvlokjespatroon op gemaakt met structuurpasta. Cold Days, die tekst zit ook in het knipvel. Dus, nou, we hadden maandag natuurlijk een hop. Hebben we nog slimlijnzakjes, vraagt iemand, Karin? Volgens mij niet, hè? Nee, we hebben geen slimlijnzakjes op het moment, Ria. Die ijspegeltjes aan de bovenkant,
Dat is ook een leuke van Marianne. Die is op slimline formaat. Nou is dit een A6 kaartje geworden, maar dat is deze leuke stans. De craftable stans van de ijspegels en die is €10,99. Monique, jouw mandje is afgewerkt. Ik heb je gisteren al het bonnetje gestuurd. Ja, dus gewoon Mika en dan een designpapiertje eroverheen. Heel leuk ideetje toch? Dus dit doe je met structuurpasta. Die hebben we natuurlijk van Dutch Do Badoo. Met een stencil kun je dat ook gebruiken. €8,95 is een pot met witte structuurpasta. En als we het over structuurpasta hebben, ga ik ook eventjes terug. Want we hebben de glitterstructuurpasta weer terug op voorraad. Die was natuurlijk vorige week met die mini-demo. Dat was natuurlijk echt een superhit. Dus die was ook supersnel was die op. We hebben alle kleurtjes weer binnen. Karen en ik hadden vorige week natuurlijk zitten smeren. Met deze nieuwe mask stencils van Studio Light. Die zijn €5,99. We hebben een mask met sneeuwvlokjes. En we hebben een mask met hulstblaadjes. Kijk, hier heb ik dus de glitterstructuurpasta gebruikt. Met de sneeuwvlokjes. En ik zal jullie even die kleurtjes glitterpasta laten zien. Want we hebben toffe kerstkleuren. We hebben goud. Die heet Fairy Lights. Dan hebben we zilver. We hebben een kerstrode, een kerstgroene structuurpasta en we hebben een hele mooie, een beetje een kobaltblauwe. Kijk, en hier hadden we voor jullie ook een waaiertje gemaakt met die, dat mask van die hulsplaatjes, zodat je alle kleurtjes ook in het echt kunt zien. €8,99 is een potje glitterpasta en die zijn dus weer terug op voorraad. Kijk, dit is ook nog de blauwe en de gouden. En dan kun je natuurlijk met alle mask stencils kun je daar ook gebruiken. Hè? Dus €8,99 voor de pasta. En dan €5,99 voor deze mask stencils van Studio Light. Als je iets wilt bestellen, zet ook even het merk erbij. Dus zeg dan dat je het Studio Light mask wilt. Of met de hulsblaadjes. Of met de ijskristalletjes. Even kijken of ik dit wiebertje ook nog heb. Ik denk het wel. Kijk, dit is ook een beetje een roze structuurpasta met glitter. Die hebben we ook. En daar hadden we bijvoorbeeld dit mask stencil voor gebruikt. Dus het mask met het wiebertje. En dat kleurtje roze, dat is deze. Die heet Pony Bloom. Als je lekker bling bling wilt. Nou, gaan we even terug naar de demotafels, want ik dwaal een beetje af. Zullen we eerst bij jou laten zien, Lia? Lia heeft heel veel moois gemaakt. Hoe heet het nou ook weer, de kaarten? Een dieptekaart. Ik moest even nadenken. Vorige week hebben jullie al dit kaartje van Lia laten zien, hè? Dieptekaarten, super populair op het moment. Het kan op twee manieren. Dat laat Lia jullie zo zien. Het kan dus met foam. Dat vinden wij persoonlijk het mooiste. Of het kan met dubbelzijdige sticky tape. En deze mal van Craftlab, die leent zich daar natuurlijk super goed voor. Dat is deze. De Shaker Square, die is €18,99. Nou, wij gaan gewoon even laten... Ja, dat is ook een mooie, hè? Deze, die leent zich er ook mooi voor, zegt Lial. Die Sunburst. Die is ook van Craftlab. Is ook €18,99. Kijk, dat is deze. Maar om even het verschil te laten zien... Je kunt dus de mal in een paar laagjes uitstansen van papier. Ja, Lia gaat het zo even uitleggen. Of je doet met foam, dan krijg je dus iets meer diepte. Vind ik zelf mooier, maar het kan dus allebei. Ja. Dus ik heb deze in 1 mm foam uitgestanst. Ja, dat is plakbaar foam, ja, hè? En dan heb ik de mal uitgestanst op de sticky. En die mm-hmm. komt dan hier bovenop. Dan krijg je die diepte, zeg maar, net als bij deze kaart. Ja, dus je doet sowieso, Lia, altijd ook nog een keer helemaal uit sticky papier. Ja, dat is makkelijk. Als je die vast moet lijmen, dan zit je al met die streepjes. Ja. Als je die sticky eronder doet, dan is het één keer klaar. Maar dan plak je hem eerst helemaal en dan haal je later die strepen er pas af. Ja. Aha. Ja. En dan heb je eventueel op deze manier, dat zijn bijvoorbeeld de 2 of 3 op elkaar. Gaan doen. Ja. Daar heb je ook die sticky onder zitten. Ja. Want dan plak het iets makkelijker op elkaar. Ja, want anders zit je al met lijm natuurlijk te viezerikken. Te viezerikken. En dan komt er deze op.
Ja, je kunt dus gewoon dat je bijvoorbeeld twee laagjes wat dikker kraft en dan het derde laagje gewoon uit sticky. Je bovenste laagje is dus altijd uit sticky op sticky papier. Ja. En dan kun je die stukjes terugplakken. Ja. Dan gaat bij de foam gaat dat bijna niet. Nee. Want dan is het even dik. Maar bij de foam pak je gewoon nog een keer hetzelfde printje eronder, of niet? Ja, dan krijg je de laag dik, maar dan ga je hem opzoeken. Ja. Dat je dan gelijk... Oh, deze niet, deze andere. Ja, maar dat hij precies passend is. Dan heb je twee papiertjes nodig. Ja, dan heb je hetzelfde patroon. Ja. Bij deze heb je maar één vel nodig. Ja, want daar leg je gewoon de stukjes in. Ja. En nou, wat je dus nodig hebt, ga ik jullie even laten zien. We hebben deze pakjes met foamvellen. Daar heb je dus de 1 mm dikke foam voor nodig, want anders is het te dik. Dan krijg je hem ook niet door je stansmachine. Ja, je moet hem wel even van voor naar achter en een paar keer heen en terug door je stansmachine halen. Maar dit is dus die 1 mm foam. Zit daar twee velletjes in, Lia? Ja, hè? Twee velletjes voor €2,50. En dit zijn die pakjes met sticky papier. Dus het is eigenlijk dubbelzijdig plakbaar papier. 5 velletjes A4, had Karen nog gekeken. Ja, €3,99 zijn deze. Dus je hebt de sticky sheets. En je hebt ook het 1 mm foam in A5 voor €2,50. Ja. Dan ga je deze loshalen. Je hebt al ook in stukjes gedaan. Nee, niet in één keer helemaal losmaakt. Ja, kijk, en hier is het voordeel, want dat zeiden we van de week, dames. Als het dus vast blijft zitten, want als je alles dus net als hier, zoals Lia, op een hoop hebt liggen, dan ga dan maar eens puzzelen voordat je natuurlijk allemaal het juiste weer gevonden hebt, hè, wat erin past. Ja. Dan die ene, die leg je dan zo. Ja. Oh, wacht even. Ah, ja. Anders hebben we een spiraal. Ja, dus dat kraft eronder, dames, dat is dus gewoon om de diepte een beetje te maken, hè? Kijk, maar als je hem in één keer loshaalt, dan... Het gaat er ook niet zo makkelijk. Mm-hmm. Oh, dan haal je niet in één keer heel die beschermfolie eraf. Ja, dus ik snap hem. Als je vast zit, zit je ook vast. Ja, krijgen we hem niet meer los, dames. Plakt goed. Ja, dus dat is best wel... Er komt even nauw, hè, dat er dus precies op het juiste plekje zit... Ja, en dan moet je inderdaad dadelijk gaan puzzelen om die stukjes terug te krijgen. Ja. Kijk hier, dan heb ik hem iets verschoven. Ja, maar ik vind ook al zie je daar iets, is daar ook niet heel storend. Want dus bij deze is dat natuurlijk ook, kijk, dat is ook een heel mooi patroontje. Dat is eventjes een dingetje. Ik zal niet altijd op je vingers gaan zitten kijken. Kijk, maar ik vind dan lijkt het zo ook net, Lia, of dat je een beetje een soort schaduw hebt. Ja, dan is de kwestie van deze dan terug gaan plakken. Ja. Hier komt nog een laag onder, hè? Ja, als je hem dan op je kaartje plakt, dan ga je... Dus dit heb je allemaal als losse stukjes weer terug erin geplakt. Maar je kan ook, als je dat denkt van, nou, dat vind ik echt een gedoe. Ik zou dat dus dan een gedoe vinden. Ja, maar of je kan dan daar toch ook weer hetzelfde printje nog een keer achter plakken. Ja. Hè, dat kan natuurlijk ook, hè? Dus net als in dit soort blokken van Studio Light heb je toch twee keer dezelfde print. Ja, met goud en dan plak je er gewoon nog eentje achter. Dan hoef je het allemaal niet opnieuw te doen. Nee. Hier heeft Lia trouwens ook die mooie blokken van Magical Christmas voor gebruikt. Hè? 9,99 zijn die. Die hebben we eigenlijk in twee kleurtjes. Een beetje een rode uitvoering. Met goudfoliedruk. En die hebben we ook in het groen. Allebei die blokken zijn €9,99. Ja, en deze, Lia. We wilden deze mal nog bestellen voor Marianne, maar... Door die hype is die patchworkmal natuurlijk al niet meer leverbaar. Maar eigenlijk allerlei patchworkmallen kun je er natuurlijk voor gebruiken. Die heb ik hier ook gebruikt met de Halloween. Kijk, en dan heb je in ieder geval die twee velletjes. Ja. Hier heb ik hem dus al op zitten met de foam. Ja. En dan moet je even goed onthouden welke hoek je gepakt hebt. En dan ga je hem zo terug. Dan past precies je patroontje, zie je dan? Ja. Heel leuk. En dan kun je hier eventueel een vakje hebben met even kleurtje. En ja, en precies, daar kan je natuurlijk allerlei prints voor gebruiken. En hier ook weer met een blokje van Kraftlab. Ja, want hier zie je een heel klein beetje dat zwarte achter, maar dat vind ik helemaal niet echt storend. Ja. En deze is ook, hè, zullen we daar dat papier even laten zien, Lia, dat we die set even openmaken. Want we hebben dat Ultimate Scrap papier van Studio Light, dat leent zich hier natuurlijk super goed voor. Hier ook weer met die Shaker Square stans van Kraftlab.
Maar we zullen die printen. Die zijn 11,99. We hebben je twee. Je kunt ook eventueel deze hoek gebruiken. Want er zitten ook plaatjes bij. En dan kun je dat dan aankleden. Dat je het zelf aankleedt, ja. Ja, kijk, die plaatjes zijn ook mooi. Moeten wel even kijken, want er zijn twee Ultimate Scrap sets, dames. Dus we geven dadelijk het nummer al even erbij. Dit is een beetje die rode set. Zullen we hem even doorbladeren? Ja, deze heb je dan, deze print. Ja, dat is ook mooi, hè. Als je die, of dit zo met dat kerkje. Kijk, die heeft Lea hier. Nee, dit is weer een andere. Dit is een. Dat is losse plaatjes, zeg maar. Kijk, deze hier met het kerkje heeft Lea hier gebruikt. Ja, dit is dan de achterkant, maar die kun je dan zelf aankleden. Zeg maar. Ja, die kun je met die losse plaatjes weer aankleden. Hè? En dit is eigenlijk ook wel mooi met die hoeken zo. Ja, kijk, dat is dit. Die is hier ook weer met het foam aan het gebruiken. Zien jullie dat? Ik doe even voorzichtig, anders druk ik die dingen eruit. Die zit hier bij volgens mij. Ja, die plaatjes zijn ook mooi. Ja, die plaatjes kunnen dan eigenlijk ook dat kerkje en... Die sterren die passen volgens mij weer in die shaker blisters van Studio Light. Daar zijn ze op gemaakt. Zie je dat? Dat is ook leuk. En dit past weer in de kerstboom blister. Dus dit is het nieuwe Ultimate Scrap papier. Je hebt de laatste. Oh nee, nog twee. En deze van die bloem zit hier onder. Ja, super mooi met die kerstroos zo. Ja. Kijk, dus dit is het pakje Ultimate Scrap. 2x6 vel dubbelzijdig bedrukt. Dus dan heb je ook twee vel. Zullen we de andere plaatjes vel nog even laten zien? Maar al die losse knipplaatjes. Dat is ook een mooie. Kijk, zie je? Hier kun je natuurlijk die kaarten ook allemaal weer mee aankleden als je dat leuk vindt, hè? Ja, alleen in het Engels mogen. Dus de Ultimate Scrap papier set in het rood. Hoeveel was die nou? 11,99. En we hebben ook nog een andere. Een beetje een grijzige set. Ik zal eerst de verpakking even laten zien. Ja, dat denk ik ook. Dat is ook chic. Kijk, dit zijn een beetje de grijze tintjes. Een beetje meer winterthema is dat. Oh, hier, kijk, die is ook leuk. Ja, supermooi. Ja, de eekhoorntje, kijk. Ja, dit is meer een beetje een winterset eigenlijk. Dus we hebben die traditionele kerst Ultimate Scrap. En dan hebben we deze, die noemen we maar even de winterset van Ultimate Scrap. Ja, maar dit hebben ze wel leuk gedaan. Kijk, hier passen al die shaker blisters weer bij. Kun je weer schutkaartjes maken, ja, leuk. Ja, en het plaatjesvel. Dus dat zijn de sets Ultimate Scrap, dames. Ja. Dus Lea is er nog heel de ochtend. Vanmiddag hebben we weer koffie en kaart. Dus loop lekker binnen als je het in de winkel nog een keertje uitgelegd wilt hebben. Alle leuke kaartjes die liggen er. Dus Lea kan jullie er alles over vertellen. Ga ik zo nog even naar de andere kant. Want daar is natuurlijk Anouk. Die komt ook vandaag weer een demo geven. We hadden hem maar even doorgeschoven, Anouk. Hè, want... De levering van Marianne was toen een beetje vertraagd. Maar we zijn hier voor één gat te vangen. Ik zal eerst even mijn kaartje laten zien. Want ik had ook al met een mal van Marianne van de week dit easel kaartje gemaakt. Ik vond deze nieuwe vierkante stans, dat vond ik zo mooierd. De craftable stans in het vierkant. En die is €14,99. En ik had jullie nog beloofd in de live al dat ik nog pareltjes erop zou maken. Nou, dat heb ik inmiddels gedaan met een parelpen. En die hebben we even weer voor jullie besteld. Parelpennetjes in het kerstrood of in het kerstgroen. En die zijn €4,99, die parelpennen, als je die wilt bestellen. Nou, bij deze vierkante mal, daar passen natuurlijk weer de vierkante shaker blisters van Marianne. €4,99 zijn die. Zitten er 10 in. En die passen dus in deze vierkante stans. Nou, Anouk, zullen we al dat moois van jou even laten zien? Ik dacht, wat moet je toch met die ster? Maar nou zie ik hem dan weer zo. Heel leuk. Want die hebben ze in twee uitvoeringen. Hè? Ze hebben een beetje een grote ster. €8,99. En dan hebben ze morgen een wat kleinere ster en een hartje. Had je die ook? Oh ja, hier heb je de kleine ster op zitten morgen. Ja. Oh ja, dat is ook leuk. Leuk als je dat uit spiegelkarton doet. Kijk, hier heeft Anouk allemaal de nieuwe hartjes en de nieuwe sterrenstansen opgebruikt. Dus de ster en het hartje €6,99. De grote ster is €8,99. Oh, ik zal jullie ook nog even de notenkraker laten zien die ik bij het nijlpaard gebruikt had. Want die is ook weer binnen. Het notenkrakertje is €9,99. Oh, Anouk, deze is ook leuk. Het is eigenlijk een zonnebloem, maar je hebt hem in een lavendelthema gemaakt.
Dat is ook een nieuwe stans als deze Creatables Mal. Van de grote zonnebloem, €13,99. En er is een heel leuk klein stansje van een... Oh, die ligt er nou denk ik niet. Het zijn kleine zonnebloemen. Ja, maar ik zocht eigenlijk het lavendeltje. Maar die zal vandaag wel weer binnenkomen. Maar dit is het kleine zonnebloemetje en daar zitten ook maïskolfjes zitten daarbij. Want is dit... Nee, dat is niet het kleine zonnebloemetje. Nee, hier zit het zonnebloemetje. Kijk. Hoe schattig met het egeltje. Oh, Anouk, echt leuk. Hier ook leuk om hem half te doen, hè, dames. Zoals Anouk hier heeft gedaan, hè. En deze weer. Ik zal jullie zo het raam laten zien. Ik vind die maïskolfjes ook echt heel leuk. Dus de kleine zonnebloemetjes en de maïskolven, dat is deze. Die is €13,99. Oh, en dat raam, daar blijft ook een basismal, hè, Anouk. Die heb je ook echt nodig. Kijk, hier het raampje. En daar ook, ja. Deze is super schattig. Heb je daar, is dat papier uit het nieuwe blok? Ja, dat is het papier. Dat is ook een schitterend blok, hè? Ja, dat is heel mooi. Ik weet nog steeds niet, hoe spreek je hem nou uit? Winterhik. Ja, ik zeg ook winterhik. Maar iemand zei, nee, het is winterhuk. Dus wij noemen hem winterhik. Ja, heel leuk. Ook met die ster, die is weer uit, die kleine ster natuurlijk gevallen. Ja, die valt eruit, die past hier. Oh, en dit is dat ovale Creatables malletje. Kijk, die is ook leuk. Dan kun je eigenlijk bijna alle tekststempeltjes kun je daarin verwerken. Oh ja, daar kun je een venstertje van maken. Ja. Dit is ook een leuke nieuwe mal, dames. Dat is het nieuwe tekenmal van het doosje. Die is ook nieuw binnen. Wat heb je erin gedaan voor leuk, Sanouk? Oh ja, gewoon ja, dus, inderdaad. Gewoon leuk iets van de drogist. Ja, tube tot 100 milliliter past erin. Oké. Okay. En hier heb ik een kaarsje erin gedaan. Ja, dan zag ik dat je hem ook voor kerst had gemaakt. Kijk hoe schattig. Dat lampionnetje is ook een nieuwe, dames. En het woordje sneeuwpret ook. Dus lampionnetje is €5,99. Dat is deze. En het woordje sneeuwpret is ook een nieuwe. Dat is zo'n dubbel standje en die is €7,99. Het is misschien wel handig om even te vertellen dat je die mal wel twee keer moet tekenen. Oh ja, je tekent hem natuurlijk twee keer. Kijk, dat is logisch. En dan doe je het om en om, denk ik, hè? Ja, dus oh, Anouk gaat hem nu even in elkaar zetten. Hebben jullie weer geluk, dames? Ja, had ik al bedacht. Had ze al bedacht. Je doet hem twee keer tekenen. Ja. En dan dit stukje is de blokbodem. En hij moet dan zo op elkaar. Ja, logisch. Ja, die past zo. En dan vouw je dit naar binnen. Ja. Dan vouw je naar binnen. En dan maak je de zijkantjes. Er zitten ook al plakstripjes aan, zie ik. En dan kun je bovenin een gaatje maken met eyelet. Of je doet bijvoorbeeld met een paperclip. Ja, als je geen eyelet setter hebt, kun je het ook gewoon op deze manier doen. Hè? Dat is ook leuk. Maar het is dus een doosje wat open is aan de zijkant, dames. Dus je kan er eigenlijk van alles in doen. Ik weet niet hoe duur dit doosje is. €3,99 is deze Marianne. De nieuwe doosjesmal of het nieuwe craftstencil van Marianne. Anouk kijkt even voor jullie. Kijk, en Anouk had laatst deze ook live gemaakt. Hè? Ook met die vierkante mal. Dus die had ik gezien bij Anouk. Ik dacht, oh, die wil ik ook maken. Die easelkaart. Met de snoesjesknipvellen. En ook weer die plastic shaker blisters aan de binnenkant. €3,99 is het doosjesmalletje. Kijk, en Anouk heeft hier natuurlijk ook weer die vierkante craftable-stans gebruikt. €14,99 is die. En dit zijn die snoesjesknipvellen. Oh, die hebben echt al zoveel verkocht, maar ze zijn ook zo schattig. Het is echt een beetje terug in de tijd. Dit is de HK 1712. En die vierkantjes passen weer in die vierkante mallen. En dit is de HK 1713. Dus twee verschillende snoesjesknipvellen. Voor 80 cent per stuk zijn die, dames. Nou, Anouk die is er nog lekker heel de dag. Dus kom lekker shoppen als je zin hebt. Wij gaan weer eventjes de tikkie verwerken. Ja, daarboven doe je gewoon een leuk lintje in, denk ik, Anouk. Het egeltje wil ik ook nog even laten zien trouwens, die je hier allemaal had gebruikt. €13,99 is die. Kijk, en die had ze op al deze kaartjes had ze die gebruikt. Nou, pak hem maar gauw, dames, dan is die voor jullie. Nou, dames, ik dank jullie weer voor het kijken en ik zeg tot het volgende rondje. Doeg!